Ik ben Jean-Pierre van Limmers, de platenbaas van Limburg. En dit is mijn platenkast van 2021. Jacques Vabre en The Castle of Grief. Lange bandnaam. En je weet wat ze zeggen van mannen met lange bandnamen, hè? Compensatie. De eerste keer toen ik Jacques Vabre en de Huppelde Pup zag, dacht ik origineel. Mannen die gevoelige muziek maken met zachte gitaren. Dat heeft nog nooit iemand gedaan. Wow. Trouwens, Linda zegt dat dat muziek is waarvan je hoort dat die mannen binnenshuis een muts dragen. Hier, ik zal eens naar Instagram gaan. Hoppa! Ik zeg het toch! Dat zou doen wat ze willen. Zolang ze me maar betalen. Trouwens, als je in de donkere badkamer staat en je zegt in de spiegel 5 keer snel achter elkaar Jacques Vabre en The Castle of Grief en je doet dan licht aan, dan zie je 5 hipsters in de spiegel die vragen of je amandelmelk wilt in uw chai latte. Ik zou zeggen, luister eens naar Tidal Waves. Het is een nummer aan het strand, ook al is er geen strand in Limburg.